sabi pede lutude, já sabi pede bacade. Quintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bacade. A Quintaki dei kataki direct here. Pede lutude, pede bacade. Dat water is toch essentieel? Pede bacade. Pede lutude, pede bacade. Bagi di dea so baka anga Quintaki. Economu boko. It's nonsense. No. Kama biya ma foto nenge pale kayu a midea so fu bahatak de balang fuding a midea fo len baka e me rupala ma op de foto bala den bus kone bala me ko bendel me ko tiko pesa ya sana kone ya so wa fene moye a yale na last chance do abi leki den piki fa fika kone ta tem ta kisto foto nenge bus nenge na last chance wabi e fu no bendel da no jammo daarom heb ik met Tapogi allemaal. Yes, welkom aan een nieuwe aflevering voor Quintaki Angabagili tapu 99.7. Ik bedoel, we zijn uit op 99.7, maar vandaag is 5 november 2021. Ik wang ayu, ben hoop para sambung, is de bedewang nationale vrije dag, tevens total lockdown ook nog. Ja, ben hoop dat ik maak gebruik voor AD, voor, hoe heet dat, voor zo goed dat ik kon tot rust kiezen zeven, weet je. En ik doe bepaalde zaken die kan je bij kiezen door alle drukte heen voor doen. Maar we hopen dat het lukt. Hoe is dat wat bij de? Vanwege omstandigheden. Ja, maar natuurlijk, hoe dit die debat kan continueren. Na kind gaan we bagili. Ik heb van dat ik heb en hoe dit op 99.7. We zijn eruit ook toe op Facebook. Hoe dit ook toe op TV, maar dan een herhaling 8.5. Ja, ik heb bericht tweet op 8788547. 8788547. En anderzijds, ik kan bel ook tot op 485871. 485871. Sare sandiwo lukutide, die daar verder. Utampo, eigenlijk een weekend. Ja, man die me as een beetje zo koni. De maiteke for love. Tapa vrijdag waardoor aan mij abiwang verder mij kaasan. Een long weekend. Wat vanaf donderdag hè. Je hebt je donderdag, vrijdag en de 2 weekenddagen. Zaterdag, zondag. Dan heb je 4 dagen. Easy. Dus ja, de man die piki zo smart. Dat is mij, doe dat. Maar ja, iemand wie zou voor doen, voor teken of kan je toch hier dat je nou meer aan los te king. Dus al dat je jij niet ook toe. Dus today sowieso we luku een aantal sani. Corona was aan die keer terug. No de mij taki aba wang COVID-19 peliki die eigenlijk de man experimenteer zo'n beetje aan haar peliki de de man voor Pfizer met haar peliki en de man eigenlijk taki tablet ja zo moet zo goed taki ziekenhuisopname komt minder, maar ook toe de COVID-doden dat de dalen drastisch. In hoeverre WHO ook keur naar pelikia zo goed, dat moeten we nog zien. Weet je, maar natuurlijk de man die met pelikia zo, dan dit aki de resultaten gaan nou, sang de onderzoek zo, dan de vind het aki, apelikia ook, maar
internationaal, ik heb een gezondheidsorganisatie. En ook verschillende tabletten en zo. Die emeke dan. Den lukwa die zie ook toe alvorens Sibiotaki ik kan gebruiken. En we moeten nog even zien of dit inderdaad een soort van vervanging kan zijn. Die napping die altijd in de grote discussie punt zeg maar. Maar dat hij moet zitten in Engeland, dan Engeland make bekend kabataki de keur na a peliki goed die vare kaeng de man make in Engeland en a peliki de yo gisa mai maar oneffectief ade allemaal dat hij was sabi precies, maar gelet op de resultaten voor de testen, zeg maar, die dit doen. Dat is mij ego vanuit taki aan mijn wokobo. Salman Berggraaf na nu dikito na onderwijs vanaf 1 november die passade dat de stelling aan ik dikito algemeen vormend onderwijs AFO. Ja, a functie aso daarna Gracia Valis Ormskerk bij de balas of tenminste bij DAP ik holipesi dikito maar nou dat de abiwang nu dikito nape dat naam mevrouw Salman. Verder sowieso wie president keren terug ja amabegwe as Schotland ik van obetaki penar mijn mening ama holiwa moeitanga speech ja bitamang die ewan abi kritiek daarop maar ik zeg je moet duidelijk aan de wereld maken tama is je president gos make go begi anga die dat maar we leven in een wereld peisap taki you eke konde inoma op oi bovati tumsi ja niet dat je niet op je poten moet staan te I go aba you sani want uiteindelijk ben je een onafhankelijke natie is dat je maar jij nu aan gewoon tapu pe yang tawa moko en nee maar dat je respect ja belangrijk sani en dan je chai tori kwado fusoi gon tapu fusoi onbelangrijk bepaalde zande en ook toe je rol die je vervult en va a wereld vooral de rijke landen ik kijk aan tegen de kleinere landen ik van beleg uit dat hele kuna de maar ja zo te weten dat je klimaat te weten dat je ontbossing de man die holy de boesevoeding voor grootste deel intact en dat die betekent wat die agon tabu zeker op dat moment ja voor zo je man dat je maar voor kon en ja voor compenseer de Korea zo en dami no fen taki a president taki foto sani of tjahen sevi wan van haviti fasi eke staatshoofd. Nee, absoluut niet. Maar apres do baka anga hi team di begwe minister Stefano bede minister Financiën bede Agaiber Singh en minister Buitenlandse Zaken. Dus waar de makeren terug. En de man abi mooi gesprek ook toe begrijpt dat hij de man taki ook toe aan een topvrouw voor IMF. Luka IMF sani bijna je taki o me mane kon abibi bina IMF samo want asan hang af voor partijen. Kijk natuurlijk als het aan Suriname lag, dat je naar Sana, hoe aan Bim doen Sani, dan misschien was het al afgehandeld. Maar natuurlijk, maar dat je teving jij niet samen mofuini, dan ino man dat je als man in minjede. Ja, dat is natuurlijk voor IMF zo'n beetje, want dan heb je landen die Sana hebben schuld dat ding en natuurlijk een herschikking voor de schuld. Altijd nou belangrijk zijn. Ja, de regering is even bij de voorstander daarvan. Maar als je die herschikking hebt gedaan, wil IMF ook weten dat je dat inderdaad hebt gedaan. En dan naar de compromis zo'n beetje sang. Ja, dat is maar die hebben voor pai bereikt. Dus dat wil IMF zien.
Kijk, om je man, even kijken, IMF doet moeilijk, maar je moet IMF ook begrijpen. Even de vorige regering die dan de man betaki en de man abi bepaalde movu en gaandeweg de man halia stekker poe. Dan begrijp je dat IMF niet zo lief is taki. Alezi abakajo poti de se figisana voor holy voor de gek dat de man een deel van money en dan we vinden taki nee dan uno do datimo uno pu subsidie uno pu datimo terwijl we vinden een deel van money kabai begrijp. Dus IMF gaat wel tot aan uiterste voor zolang taki de mofu ju mekesan die mu ko in orde aan taki achteraf voor zijn is aan komen maar wanneer alles aan zwaar top weet. En dat maakt het wel moeilijk. Te jij holy jij woord dat amai no mangwa samato. De gansa mataki pipisi voor de gansa ma kabas kabakaka na kabasi bigogo. Ja toch? Dat is zo ataki. Je begrijpt. Dus dan, je begrijpt dat je abi voor dat in het tama uno be pakise toen a regering behaal des aan uit aan IMF of tenminste een holing naar de afspraken die maken. En dan heb je nu de poppen aan het dansen. En dan, ja, tama je abi zo met kritiek. Maar IMF naar je lauw. Dus maar de man taki zo een beetje. Ik heb aan nieuws komen dat CDS harde toezeggingen doe aan Suriname of aan minister Agaibersing. Ja, nou. We kijken, want toen aan minister BDA heb je la Bibi. En natuurlijk de Bibi deed taki als aan je koron, maar dat je van taki als aan hang af voor boemvoer partijen. Isabi en dat is een beetje zo lastig. Natuurlijk een beetje zo pluspunt. Nou, dat is aan kieswa money voor of de kieswa money voor IDB, want 400 zoveel miljoen die equainise. Natuurlijk doen we extra vanuit staatsolie dat je weet dat dat is mooi. Dus langzamerhand als aan je go, je begrijpt. Het oliva kiesstelsel eigenlijk ik abigiteke nou stimper, maar aandacht ik die terug of ik die bakana atolide en natuurlijk een kiesstelsel ja die elementen eigenlijk die je tak na sandi mu dre onder de loop of ja ta maar je tak meke ulukwa hi kiesstelsel fasan is douane. Dat klopt. Omloekwen. Dat is geen probleem. Weet je. Maar mino de eens aan de man die een argument aan. Ik een kiesstelsel ondemocratisch. Daar ben ik wel niet mee eens. Die ik gewoon leg uit wat de waarde is van de persoon hier en wat de waarde is van die stem van de persoon daar. Maar dezezelfde mannen maken zich niet zo sterk en allemaal erg wang. Bijvoorbeeld voor de man die etaki ook doen, een man is door een machtscentrum jarenlang. Voor bij solo taki hetzelfde gevoel en ontwikkeling. Bede precies ik ja paramari. Waarom zou je niet mogen eisen dat je als ding bede gelijkwaarde? Maar niet wanneer jij normaal plukken de man wil dat je voordeel meer uit het systeem, dan je opbali dat je we moeten naar een rechtvaardige, we moeten naar een democratische. Maar ik vind dat je hebt een ondemocratische inbos. Want ontwikkelen die je lukwang en jij doen. Nooit, je bent je zo sterk ervoor dat je, ik vraag, bijvoorbeeld doe je aan woensdag, van afschrijven groei aan huisartsen bijvoorbeeld, voor Paramaribo, Wanika, aan de overige districten, de Minoankaya binnenland niet eens. Dat zijn wel dingen. Als je meer ontwikkeling hier hebt, dan moet het je niet pijn doen. Even vast maar voor binnenland mooswaar. Want dat deed achter. Want die heb je voordeel eigenlijk. Noem het zo. En je ontwikkeling toch. En als je het wil zeggen.
Dat de maar de voordelen in jouw sting. Alhoewel met dat me de eens. Want ik zeg het is rechtvaardig. Rechtvaardig waarom? Omdat vanaf begin af aan na wedstrijd Isabi. Niet wanneer Abob hiermee doet, de Abob mag Abi Wang sting dat hij telgiting. Nee. Het is even zwaar voor Abob zo als hoe het zwaar is voor VAP in Paramaribo. En dat precies zo ook toe Adja Marowijnen. En dan moet het geen probleem zijn, toch? En weet jij een kiesdistrict? Alla ding. Sani e geldige alla politieke partijen. Daar moet je gewoon meedoen. Het is ook open voor jou om mee te doen in het binnenland. Je moet niet in Paramaribo willen meedoen. Dat hij doet in Paramaribo, dat zogenaamd die haalt zo misting in Paramaribo. Dat je abi amotanga zeggenschap. Want dat bijna dan aan Marowijnen en als die palwin aan brokopono mumoksi voor de mama tampu alleen tegen Paramaribo. Nee, dat de kai pefu voor een gevaarlijk spel die de mama pe. Maar we komen door die abaka want ime luku de man boom die effectina akengi vakistes. Maar ik zeg, die mannen zijn ondemocratisch. Als oma remai bali taki als een onrechtvaardig en die zeggen dat die. Het is rechtvaardig. Rechtvaardig waarom? Omdat vanaf het begin aan allemaal sabi zijn naar de spelregels. Dan moet je meedoen. Ga meedoen en Sipaliwini. Overtuig die mensen daar dat DA91 ook een geweldig regeringsplan heeft. Overtuig die mensen daar dat NPS ook inderdaad en hij voelt mee aan de binnenlandbewoners. Go overtuig deze man. Ik heb deze man stemmen. Ik tapu wat ado opogi. Ado no tapu giyu. Maar je noemt wani die sabitaki. Bijvoorbeeld, isabi vooraf taki. Hij niet Paramaribo gelet op deze majetaya. Dan ik kan behalmo voor zetel of aantal stemmen. En nadat die Iwanchaya spel kono. Dat precies you EPFU. You ondemocratisch eke NPS aan die A91. Maar we komen terug naar Tori. Wat dat PFU de kai de zande. Die anobungi die ne wini money. Iwan kenga spelregel. Ale teke te UBP balabaka nato. Te aman sitaki e lai komicheng. Te lai komite aman. Da mai gaba bal teke. Da pe tapu sobo ama wini na man bal. Ara ipe mo. Ala soorten probleem. Je begrijpt. Maar. Meke. Lokwatoli. Zo meteen. Verder. Hij is de bij de Wali. Dat hebben we gehad. Zabi. Dat hebben we af de feesten die voor. Dingen is in aantocht. 25 november, onafhankelijk die. Dat komt nog. De voor IMF voor Takikaba, ga je bezien. Natuurlijk dieper op in. Ja, dat ding. Belangrijk zijn. Oh, maar ook toe is belangrijk na atorifu. Vare kai a protest voor de smafu. A horeca sector. Dat de man begona minister de UBCS aan ja zo. En natuurlijk minister moet Lukufa hij los na pistoria zo op. Alhoewel me lezen, me no sabi if hij niet kranti die de me lezen zijn. Dat de minister taki over 2 weken dat mogelijk a vierde golf
content einde. Gelet op de cijfers dat je maar ziet. Dat zou mooi zijn, maar dat betekent ook niet dat we een beetje, dat we losbandig gaan leven. Niet omdat we bereiken einde voor afi de golf dan. We jumpo do alasani, of we gooi alasani, natuurlijk, aan nuance de aïnyataki van minister ook toe, dat hij, je abi voor teken verantwoordelijkheid, voor no jumpo zomaar, taki je gooi alasani los, ramen open, deuren open, riemen los, begrijp? Nee, dat hij ino doet. Ja, bijvoorbeeld tracht wat voorzichtigheid. Wat voorzichtigheid betrachten eigenlijk open gooien. Ja. Over open gooien voor alibi, om het zo te benadrukken. En natuurlijk alatasan die bedenken normaal geven om terug te keren naar die momenten. En dan gaan we echt voorzichtig moeten zijn. Maar met jou, Luku, van een ontwikkeling, CV, Movara, want we gaan met die bepaalde dingen, ik weet dat ik achawaya, dan is het niet makkelijk dat je gooit aan open en dan verwacht je dat die mensen thuis zullen zitten. Natuurlijk, we gaan met die ook toe eind van het jaar. Dus alle deze aan die je moet vinden wat gepast antwoord geven. Ja, dus wat hoor je voor de man van horeca. Ja, dat de man actie aandacht die de man verdient mo, de man libi, de man vindt dat je pikje zo oneerlijkheid jij san want. Sorry, tama ita op de man mag op een scout we do ape. Dus die dingen zijn wel dingen waarnaar je moet kijken. Sowieso met die aantakie handhaving wat dat betreft. Dat justitie KPS moet veel beter werk tapa stuk de. Want dan UCVS omeng sani die weet ik normaal. Ja, zo. We grijp in. Ja, zo het kan niet. Zo zijn dat Scotuno zie of op de hoogte daarvan. Weet je. Maar natuurlijk, het valt en staat aan Avasani en ontwikkeling 7. Dan bericht u dat bij 878847 en natuurlijk dat bij 485871. Dan sanang ik van taki ik kies 450 miljoen voor na IDB. Natuurlijk, dit is een nieuw model medenki of een nieuwe strategie. Die konde die jij niet ontwikkeling. En de man vanuit IDB, de man kies ondersteuning daarvoor. Voor maar ontwikkelen konde go mo fawe. En natuurlijk, ik denk dat a ondersteuning ja zo, ik kom boom uit Gisanang, zeker tapu a moment ja zo. Ja, woensdag die passade, dan de man ja goedkeuring. En natuurlijk kan hij niet wel lezen, ook is die gata Simoni 450 miljoen, bam. Deze internationale organisaties, natuurlijk de mij potimoni ondersteunen voor een speciale doel. En natuurlijk de man ewanta monitor lugu van asani ego. En amoni ondersteunen mu waka vanaf nu zeg maar tegen 20 tjawa. En de man hebben verschillende prioriteitsgebieden, zodat de man egi aandacht. En ding ondersteunen ja zo. Ja, ook toe strategische doelstellingen die de man pot. Nou, laat eens aan sanfu. Maar je lukt je besteed amoni tapa juiste fasie of je zet amoni in tapa juiste fasie voor bereik a doelstelling. Sang de man be poti ook toe als internationale organisatie voor ontwikkel. Ja, akonde voor sdong ook toe
eke wang zo toe ahala gi akonde. Maar ik heb dat natuurlijk staan, abi amoni van hoe doet dat verschillende gebieden. Je want dat je naar productie, je want dat je naar versterking voor instituten. Money de echt voor van hoe doet, voor komen tot een situatie die Judea. En dan zomaar de mij dat je hoe failliet was het eigenlijk op nul beland. En dan naar verschillende ze PC en konde you abi voor krijg op voor ontwikkel zodat de Libië kan debakken en konde. Je kan praten over ondersteunen voor verschillende sectoren. Maar ook toe versterken voor de instituten. Daar moet je ook geld tegenaan gooien. Je begrijpt? Maar hoe zeg je breed dat je de internationale organisatie, je gaat staan die met dat je a woensdag. Een bijdrage die je kon liever. Ik geef weet dat je ontbossing, de man temporisering, de man vertraging, en kon die doe alla de sande die abibun voor bullshit. Ik vind dat je vanuit de internationale organisatie de man die veel meer waardering daaraan. Want nou een flinke bijdrage, want allemaal bijna ik ga dat je vanaf de vergadering in Parijs allemaal zo'n beetje de anga jana de media de voor dat je van doet aan een milieuvraagstuk. Milieuvraagstuk is al jaren een belangrijk vraagstuk wanneer we naar de internationale vergaderingen. Milieu komt altijd aan bod. En als land vinden we dat die Luguno kon die holien aan internationale normen. Ja, kon die even statori en holie de boezie intact. Ik vaarmoe de eigenlijk. Dan zouden die landen wel flinke ondersteuning moeten krijgen. Maar hoe zou je party die minister Financiën BDA, maar ben je toch ook toe. Eigenlijk een fasie van de man is een soort van, ja, ik weet niet of ik het oneerlijk moet noemen, maar juist, de man paatja kuku, de konde die hebben dringend nodig, misschien niet dringend het juiste woord, maar de konde die nu allemaal zwakke ontwikkelingspositie. De man kiest veel minder dan de ontwikkelde landen. Het zou eigenlijk andersom moeten zijn. Ja toch? Even zijn ik zeggen die de derde wereldland. Nee, dat we landen strategie, money, ondersteuning, nieuwe strategie uitvoeren voor bepaalde duurzame ontwikkeling en niet de koning. Dat zou je veel meer geld moeten vrijmaken. Die de zo toe konde ja. Dus heb de konde in Afrika ook toe, Azië ook toe. Heb je bepaalde konde die, heb je flinke ondersteuning van hoe doen. Per money moet go tegenaan voor de man chai differentiatie kon en ja economie voeding. Dus we als internationale organisatie veel meer geld moeten stoppen ter ondersteuning. Natuurlijk aan monitoren aan corruptie en niet de konde. Dat is iets zwaar. De konde is even moet ook zwaar nemen. Easy. Maar hij deed andersom. Dat je de konde heeft veel minder geld. En de ontwikkeling, de konde die de goed tap spoor kaba of ontwikkelde landen beter gezegd, die krijgen veel meer uit deze putten, om het zo te benoemen. Maar ook toe, laten we niet gek doen. Amonina ik confiëntie in de patu dit. Het zijn deze grote landen die ook geld stoppen in de fondsen. Dus wie is nou gek? Wie is nou gek? Dat je eigenlijk, ja, bilet maar. Laten we eerlijk zijn. Als we, even wanneer dat je een wereld moet hebben. Alleen zeggen van je zit dat je bijvoorbeeld Europa, Amerika, de maas dan een immigratieprobleem. Je begrijpt? Maar
Precies dat is de maar doe allemaal voor meke ago boy ni de kone. Va go boy nya kone fu desma pe desma e komo te kon. Mino sabi if desma yo abi so atanga drang fu kon a Europa fu gwa Amerika go sukulibi. En dan precies dat hij met dat toch. Natuurlijk de man investeer of beter gezegd de man poti money go in de fondsen, maar make jou zo goed dat je inderdaad de money vanuit de fondsen de go a de kode pe dem go. Lukato lifa vaccin na zomaar organisatie eke WHO e pleit dat je meke de gang konde de die am money. De mano buy alle vaccin op en wat doe je met die armere landen? Au konde wa mo gaan probleem giu. Want ja, je gaat zeggen van nee, a vlucht de no mu kwami konde. Maar er is maar op begin marcheer kon ik van we si smai waka duizenden smai waka como to Honduras en ala de konde de. Ga je ze kunnen tegenhouden, dan is het een groter probleem. Die de gebieden, ja. Ik begrijp. Dus vandaar altijd de mij breiden. En dat is even dat je te weet, Lucas aan internationaal dat je. Inderdaad, de mij potimoni guai niet den fondsen. Maar make de fondsen veel meer voor een groter budget. Die man komt een goede voor de konde. De piki konde. En daar help je ook toch? Want amandi otaki hey boy no go suko alibi Europa e efu alibi e waka jamaya man ik mo pogwe. Je begrijpt? Maar investeringsprocessen, hervormingsprocessen, dat zijn allemaal dingen die plaats moeten vinden, onder andere in ons land, maar ook toe eigenlijk om een taak die no abia capaciteit eten. En dan zeggen we, die verschillende strategieën die worden ontwikkeld aan de internationale organisatie, ja, zo ter ondersteuning voor de konde, dan juichen wij ze toe. Natuurlijk, hoe zat dat de money de hoe nou de genoeg, maar we kunnen ook toe, dat je toch liever corruptie. Want vaak genoeg, hoe kies je mijn ondersteuning, ja, zo mijn fondsen, die ik kwam niet zeggen. En ja, die ook totaal maar je kritiek dat je bagel, maar je zou mijn fondsen in de beschikbaar die sana en hij maakt gebruik voeding. Om mijn fondsen in de beschikbaar. Maar project schrijven aan alle deze de holjoene afspraken, dat is ook een probleem van dit land. Weet je, ja, bouw kon de wang. Want kijk, die norm naar de internationale organisatie, ja, longo teke money dan, bossa money daar kaba. De man je monitor, daarom kijk ik van de man dat je 450 miljoen aan hij kies je. De man hoe lang la gisa na no kan de man make bam ala money over. No. En voor de man dat je eerste tranche naar 100 chawa. Ben je wijze van praten. En maar look wat gaan we doen? Wat doen we met dat geld? Hij gaat ten goede voor zou betaki. En na monitoren, evalueren. A volgende tranche ik hoor even dan wat eentje waar je kon bakken of zang. Ja, dat je kon vrij bakken. Bakken op een bepaald termijn. En dat zo langzamerhand de mijn monitoren. Maar vaak genoeg, hoe shine is aan, ja, dat je boemvoer projecten is start-up. Boemvoer projecten is begin. Maar op een of andere manier, door politiek, door weet ik veel, de zijn je stop. En dat zijn wel zaken. Dat wie ik is aan man. Go luku. Of je met je zand jakaba. Controle nede. Luku rond de verkiezing. Asande na wasan die waf de ya go luku en baka. De ma fu China beschenk zo een mooi sport vade kaeng. Accommodatie aan sluis aan gebouw en sportattributen aan la desande. Gewoon de mafika la desande in die busi. Waarom? Om politieke redenen. Ik begrijp. Maar dat China met je affonds vrij. En zo heb je tal van dingen die je kan kijken. Die eigenlijk je dat je, we zijn niet dankbaar. We zijn zo ondankbaar in dit land. Jij gaat om bepaalde zaken die we kiezen als schenking. En wij gaan goed om aan deze zaken. En dat is super verkeerd. Want die kiezen ondersteunen voor ons. Die kiezen je voor ons. Die gaan goed om aan gaan. Die sabi libi de sama biotaki. Maar vaak genoeg. We
Fika de san gewoon. Epoliegue. Dan. Te fukaba. Uno ma investeer. Uno ma gebruik de sani. En dan zijn we weer bij 0. Maar if once maar je dan moet je jezelf verder kunnen helpen. En niet aan ontwikkeling voor je eigen kone. Maar we zijn blij de ondersteuning die van Noduwan. Niet voor niets. Om de aangesloten aan internationale organisaties. We moeten ook een stem hebben. En de man met jou. En we moeten ook niet alleen staan als land. We lopen verschillende landen ook toe. Die aan dezelfde problemen voor wie. Voor bondru, voor tampo en voor make a statement. En voor eis bepaalde aan op. Wereldpolitiek. Natuurlijk, hoe sap de wereldmachten. We zitten altijd daar tussenin. China, Europa, Amerika. Tussen de man en Westdom. Altijd. Maar in l'affaire tussen alla de sania zo. Fu ma fene a ontwikkelen. Fu ma fene a boom gi a naties aan konde. Mire ma ike mi a ino. Ye taki mi o taki ye me kyo henge go a Europa. Of henge go fika China. No. Ima l'affaire de ma o taki imang kolo bok tu tussen de man. Je begrijpt? Maar a wereldpolitiek nou aan kofali kisani. Daarom vaak genoeg we lukken met ministerie en je kon je dialoog toe de belangrijk inderdaad maar het ministerie voor buitenlandse zaken een belangrijk ministerie ook toe. Maar zo ook toe de ambassade. Is ie? Zo ook toe positie naar internationale organisaties. Die dingen zijn wel belangrijke dingen. Maar soms zeg ik que une si onserieus desandede. Ik denk dat zomaar China investeert zo. Ik denk dat zomaar de mij poti om een grens. Niet zomaar. Amerika idem, Europa idem. Nou, mag die de mawani abi. En dat verschillende continenten, no de pe China ne poten futu. Bijna je want dat ik kon no de. Omdat de mannen wanifika gewoon en zijn oppo. En dan moet je ook als land iemand begrijpen dat het op internationale politiek. Voetaki hey. Zo je handel, zo je zitting, zo je woken. En dat bepaalde zaken moet kon uiteindelijk een voordeel van kon 12 minuten voor 2 uur. Nog steeds kind, dat kan aan bagri. Bericht u op 8788547. En natuurlijk je wel in tapa 485871. Dus de minister doet een uitspraak zoals we dat lezen in de ware tijd van morgen. Dat je na 4e coronagolf dan even de berekening de correct, nou of correct, even de berekening go zo do, dan ongeveer about 2 weken, dan ook kan verwacht dat je na einde voor na 4e golf. Dat zou iets positiefs zijn, zeker eind zin voor het druk tapu a zorg. Maar let wel, maar dat hij nog meke weet jopo, dat hij nog tjai met zich mee waaiede. Je begrijpt niet? Want vaak genoeg heb je gevoel, heb je denkie, bijna nu niet eens meer. Want no, alamai libi. Alamai waai. En als je fa oming ondo sama besmet de ya. Aso de jukwegwe ade dansiang ade fesang alasani. Dus toch de nice pa. Dus maar de regering heeft die verantwoordelijkheid, zeg ik, nog steeds.
Ja, want alles kan escaleren. Eerste PCP je legt naar verantwoording naar de regering. Ik begrijp. Vandaar dat we het aquí. Regering heb je verantwoord toe. Voor motiveren je. Voor kwam aan zijn voor zullen we dat we gaan naar de richting P. Ik ga aquí. Een zeker deel van gemeenschap dat de gevaccineerd. En dat langzamerhand even de mij verlicht de maatregel. Kijk, in Nederland volgens mij, de man kwam wat extra maatregelen bakken. Gelet op een stijging. Easy. Dus je kan niet alles los gooien. Deuren open, ramen open. Alle riemen los. Nee, dat kan je niet doen. Je gaat wat voorzichtigheid moeten betrachten. Voor zullen goed aquí. Kenisi. Je losi en savi. Luku o lang oudek ba. Total lockdown zijn night aki mo. Dat is goed. Isabi. Natuurlijk even zijn verbeteren na. Hoe laat zijn we? 9 lockdown is dit ook. Wie na ken want 10 uur is. Savi. Je monitoren zo. Want we zien wat vaccinatie betreft. We zien dat je dus maar de vaccineer. Ja. Hoe de vaccineren. Savi. We zijn boven de 50%. Ietsje net boven de 50% kaba. En natuurlijk het doel er nog steeds 80%. Maar de man bij het voor eigenlijk losi wat aantal zijn mo. Voor december gaan we haal 80%. Maar ik weet niet in deze zeg maar 1,5 maand. Even je maar halen 30%. Akang even alles sama chopot aki de go vaccineren. Dat zou je dat kunnen halen. Dat je behaal naar 80%. Want dat je bijvoorbeeld, we zien of vaccineren alles sama, maar een groot deel vaccineren dan. A verspreiding atanga van virus. Dat nou is zo. Want altijd je abing sama je siki gwa dat anga corona anga dis aan. Dat ga je altijd hebben. Dat hebben ze gezegd. Maar dat we gewoon dat je voor die we gaan naar het einde van 4e golf dat wordt ik een voor dat. Nee, dat moet geen zin het geval zijn. Dat je het een de voor dat voor dat je oho ai dan akaba ubo nee wabo wat nog steeds na dat ze uno bereik bijvoorbeeld ik van dat je na doelstelling voor halen naar 80% voor gevaccineerden voor naar doelgroep eten. Look, de man voor zo te vaccin. Nu kunnen ze van 5 tot 11 jaar ook vaccineren. Je ziet dat er een groep erbij bakken. Mino sabi in hoeverre fasan aan tabu tegenover a PCD. Maar vaccin, ik heb Guillaume Koua voor VVT 11 jaar. Want we hadden 12 jaar hè. 12 jaar, wij nog. Dan nu 5 tot 11 jaar ook toe. Minus van Pfizer of only voor de vaccin om het ten goede. Dus dat de minister dat je over 2 weken dat we uit de 4e golf gaan. Dat nog kan ik jij niet hoera stemmen dat je baliba ja no nog steeds onder voorzichtig. Je ziet wat mij ja voorbeeld voor Holland net dat je toch de maak ik wat extra maatregelen natuurlijk aan allemaal lobbying. Van de extra maatregelen tegen de voetbalbonden en laat de maar de CV in de span. Weet je, maar uiteindelijk overheid nee, heb je verantwoordelijkheid van takito. Je gaat niemand anders verantwoordelijk kunnen stellen te eigo abari pistolia. Na galanti van konene, je stel verantwoordelijk. Natuurlijk, die discussie zal er altijd zijn dat bijvoorbeeld de man te snel over tot versoepeling. Dat moet ons niet overkomen in Suriname. Je begrijpt de verschillende roep voor verschillende sma die de zorgen of die aan dat je mekaar aan versoepelen. Maar je kan niet zonder meer overgaan tot versoepelen voor de maatregelen. Je gaat dat echt moeten overwegen, goed moeten overwegen ook nog.
En dan safi. Je kufai kaluso amang. Beetjes bij beetjes. Dan ik go helemaal over tot kan je a oude baka. Maar dat die moet weten. Make you luku fasani o ontwikkeling maar utaki kabataki. Dat no kapot wi aini wang hura stemming. 5-4-2. Kinta gaan bagdi. Dus dat oliva kiesregeling. Daar natuurlijk bepaalde PCJ die weet dat luku no. Inderdaad, meke udaya san terug. Want de madide no MPS, VAP, ABOP, ja. De mabetaki inderdaad taki. Jij go aba na verbieden voor combinaties. Dat de mabe ofetjas aan de of tenminste daarin terug if de ko na regeermacht. Dat we net dat ja pis de man luku en toe. Want a combinaties aan fika gisma wani bundel mekere bundel. I begrijp. Dat is om de een probleem. Dat mag de een probleem. Want allemaal mag komen bij in toch. I babia asan verborg ook toe. Die bij de een probleem die de man. Isabi. De maar itaki lukuno ano alla partijen bien want regelgeving wat betreft financieren voor politieke partijen node al zodanig. Dus in plaats van die ruimte aan bepaalde de mabiotaki dot money, dan moet je dat proberen te voorkomen. Oké. Dus wat is stuk de metaki? Laten we dat gaan evalueren. Maar ja, dan mag je dat bagli maar asani uno medu asani anga fesi of uno medu asani pisi pe bungiwi peno bungiwi of sang. Nou luku akisregeling. A mama anyanya fasani se vinyo luku mu tekala de pisi ala de onderdelen. Dan we de luku efu de pas eini a gees fu sawe libi no. Me daki geluk de yotaki yo kengi wasani dang. Anana mooi moet teke pisi. Luku wa hi commissie bij de onder leiding voor ex-president Weide Bos, als ik het goed heb. Die bij Luku de Toria be consulteer, be adviseer. Dus mino sabi even bijvoorbeeld. Arageria owoko angading bevindingen voor na commissie de. Of de mouta ki de mau kwanga nyu commissie. Die moet go do hearings baka, ik weet niet. Ik begrijp. Maar bijvoorbeeld, ja, in 91 dingen ze even bij Holy congres ving, NPS no. Ja, ik denk ja, een congres die man bij Holy. Bij ook toe, Rusje, aman zijn speeltaboe als een vakiestelsel, ja. Maar Rusje, een probleem van Rusje, dat aman, ewan mopo te makkelijk uit bepaalde zaken. Mis dome argi Rusje. Akof mi lukwa mane sede. Ama utaki ja. De man. Akiestelsel no eerlijk. En de man itaki na die uno man. Ab voordeel mo uit akiestelsel no wan kinging. Maar wij. De jongeren, wij waren niet erbij. Mi dikke wan luku ne sikede. En dan vergeet ik, maar waarover heeft Russia het precies? Waarover? Dus Russia wan leg me uit dat je even na een beetje VNP dat zijn sting hebben pleiten voor wijziging van kiesstelsel. Hou me niet voor de gek. Nou, hou me voor de gek. NPS na NPS atang. Natuurlijk, je na komen en gaan. Na goe lompsa. I governeko ama gratipsa.
Ika abita denki. Mami do denki taki yo abuwa denki dinek mo po bungi yu. Als partij. Dus het is simpelweg gewoon voor Russia taki. Inderdaad na die uneju voordeel eigen systeem de mo wanya keng. Maar je no mo an kope kofali kisenya etaki systeem ondemocratisch. A systeem voor geen cent aan ondemocratisch. Voor geen cent. Die a 91 aan de NPS na de mabe nya de nyang. Ja toch? De mabe libi de bigi libi toen der tijd. Als de voor binnenland, abe shutigi de man, de mabe effending, de be geniet, abe waardevol die NPS. Ja toch? En vandaag einde dag is overgewaardeerd. Serieus, dat zegt NPS. Als ten voor jou die aan meke bijna me want dat je misbruik van jarenlang. Tirena de jij tak je overgewaardeerd. Als ten voor jou na sidopo. Als ten voor jou na chai konde. A dat die NPS taki. Als ten voor jou overgewaardeerd. De magi tumisi. Anen die de gide. I no warti veng. En dat is de mij taki toch? Even me dat corrigeer me. Maar hij look op boos maar etakjes, maar die meke misbruik. A groene partij aan de vadeka passie de Abu Anjuni en Wanika straat mo. Ach man. Johan Adolf Pengel straat. Klopt het? Niet no? Maar wij kengi de passie nee. Maar u sabe, grunjari de ma grunjari. Daarom niet dik ja maar lukune en sikje dat ik zeg. Of aan recherche eigenlijk. Dus ik geniet als NPS meneer dat je recherche taki. NPS want jij praat namens NPS. NPS nou me jarenlang. Jali desma stemma NPS. En no ben vindt taki as ting voor desma amongo. As ting voor desma na Juma Kone. As ting voor desma na kaigimi. Na apura. De man op even overgewaardeerd. Maar vandaag aan de dag. Je uit je movu als NPS-voorzitter. Die jarenlang met een misbruik van Stef Desma. Dat je als Stef Desma overgewaardeerd. Oh. En nou is zo is mayu. Ik begrijp. Dus dan min je vindt dat je NPS bent. Dat is zo. Ik begrijp. Min je vindt dat je de man bent. Dat is zo. Omdat men vindt dat je als systeem rechtvaardig. Als systeem rechtvaardig. Zeiden we hem dat je zo. Puur gewoon. Omdat. Alla district de opogi alaman. De mano tapi taki no mak gua si palivini. De mano tapi ya brokopone. De mano tapi ya koroni. De mano tapu ya saramaka. Ja toch? Dus dat ego doe mee dape. Dat wat ik. Kan jij ook 1000 stemmen halen? Dat man moet man halen toe. Ik zeg, zodra die evenredige ontwikkeling er niet is, want aki stelsel no be meke anga wan gewoon meke voor gewoon toch. En we lukken doen toch, dat je een beleidscentrum vaak genoeg de man nee schenkt aandacht of tenminste nee de serieus aan een aanpak voor de problematiek. Aini met name aan achterland.
En als je naar een systeem gaat, per systematisch want druk de mij wegbakken. En dat de mij probeert voor doen toch. Aan vertegenwoordiging, de man wat druk achterland weg. Met een duidelijk, min akin, dat je weet akia. Systematisch de man wat niet druk naar achterland weg uit het beleidscentrum. Want je komt alleen via ADNA te genoeg aantal zetel. Je moet hebben een boemboesting in je beleidscentrum. Zeker als politieke partij. Dat is niet voldoende. Hè? Dan in een manier deel aan je beleidscentrum per beleid en meke. Je begrijpt me? In een manier deel dat per. Dat de ook verkopen is aan ondemocratisch, maar niks nog ondemocratisch dat per. En hoe ja Paramaribo na zo mensen. Allemaal doe mee. Niemand wordt bevoordeeld hier in Paramaribo. Niemand wordt benadeeld in Coroni. Je moet kiezen die gewoon de aantal sting. Dan kan je die zetel bemachtigen, ja. Maar als je nog kiest een aantal stemmen, dan kan dat niet. Dan hoef je niet naar totaliteit te gaan kijken. Paramaribo is Paramaribo. Daarom heb je het ja. Daarom is het ja. Laat aan idee toch gaan ontwikkelen is het ja. We know dat je battle dat je wini. Maar pene luku desma. Je wil weer naar die situatie dat je Paramaribo en ja zo alles aan je beslecht. En je beslecht ja. Je weet dat je ook nu spanga desma namo. Daarom we pleiten voor poe. Bijna je dat je apiki kracht de laatste kracht. Sadema abi. Ik kan het niet anders vertellen, maar je probeert voor boken voor desma voestijn. Maar na dat nee, zou je proberen voor doen. Als partij die in Balitaki kiesregeling wat een stuk de betreft je. Dat je ondemocratisch. Maar niemand die over de grond rolt over ontwikkeling. Adieu afawesi AVIP op het aanboeien vanaf mijn speech amatake en een jammer beweging. We zien duidelijk dat je inderdaad aan mij vet naar evenredigheid. Als spreiding voor ontwikkeling. No pas we vien. No pas we vien dat je inderdaad serieuze aandacht tegen daaraan. Look wat olie van onderwijs. Look wat olie van volksgezondheid. Je behandelt die passen. Je begrijpt me? Maar me vindt dat je unotaki next voor de zetels aan de move. Sakas aan de fika fossi. Make je vet dat je ontwikkeling komt naar evenredigheid. Daarin moeten jullie die vicepresident ondersteunen. Daarom maak ik een oproep van maar belangrijk. En hoe weet dat je NPS ondersteunt ook toe daarin. Want laten we eerlijk zijn. NPS heeft niet die krachtige leiderschap meer als toen. Nee toch? Maar wat betreft de wet dat ontwikkeling voor de nazaten voor Afrikanen, dan vinden we dat NPS die vicepresident daarin moet ondersteunen. Ja. Je grabu me. Maar ik vind dat je de man sakataki voel. Wij zeggen voor kies. Regelen zeker dat pas stuk. De man sakasa aan de fika.
Maar dan vind ik juist de man ondemocratisch en juist de man eerlijk tegenover een totale Surinaamse samenleving. Look, de man was aan je dat ja, natuurlijk kan je een deel van de mij dat kan je moet een deel landelijk en een deel per district. Maar het systeem dat de man gaan bouwen. Nou, het systeem bij bijna, ik denk dat ze naar een soort van 25% willen gaan. Dat je 75% landelijk zet en 25% in die gebieden. Je begrijpt me? En toch nou zo dus moest toch. Baba, ik vind, kan je ook naar niveau voor landelijke evenredigheid eten, maar ik zie niet dat er iets mis is nanga a stelsel Zawabia. Natuurlijk, wanneer je terug wil komen, je ziet dat je moet doen alasani voor kier mogelijkheid voor je kon terug. Je begrijpt. Dus meer vind ik een systeem ja, maar look wat discussie voor een landelijke evenredigheid. Dat je maar op wat je want to maar lijst bakken ook toe. Die alles heeft sa in die bepaalde gebieden naar ver van mijn bedshow gide man. Ja toch? Dat kan helemaal naar sabitaki maar mooi woord toe man. Maar nee, maar geen druk zei pas aan apetina. Maar nee, voel ik geroepen niet eens voor te je op alani daar, maar veel apetina. En laat eens aan de bij de rieden, zei de meke de man Kenya kiestel, ze zei de man zei de meke de man zitten en zo toch. Is dat veranderd? No toch, het systeem de no veranderd, uno beantwoord de fuka, ik ga de moede. Wat uno ma taki desma die ik go vertegenwoordig desma nee taki desani, maar een centrale overheid, een regeringen die vorm de afgelopen tijden, bijna eigenlijk een echte doorbraak zo'n beetje. Nou pas hij in 2005 hoe kiezen. Natuurlijk hier door de jaren heen niet, maar taki san no be do lanti no be do zani piki san jij niet binnen land. Ja nee, maar je doet. Maar echte doorbraak kon die a combinatie kon. Je begrijpt? Dan nu kom je met wijziging van kiesstelsel en dan je gaat naar evenredigheid, dan weet ik veel. Maar na evenredigheid is even eleru dat je de man die je positioneert, na man die zogenaamd draai aan die bekse die paramaribo aan awanika, die nabi no affiniteit aan de gebieden aan dat. Adiogwe preik atapuna lijst. En dat de man de gekozen daarna, laat de man de jadena. Dat is man en je achterland na no wang bending angading. Sefi. Want die nee guanda. Des man o sabi. En des man o ma miti want die hei toch, die hei. Maar lu ko van de mai taki fu waki de. Waki ama jompo go ama de anda vien. De mama kona ama kona ondo wampina ozu de mai taki. Ama sefi sa persoonlijk. Ja mai kotaki na persoonlijk sama ervara mai kotaki. Easy. Maar zijn die dingen al in orde gemaakt? Nee. Dus, het systeem no ma kengi. Even je no beantwoord naar de sandete. Dat is een belangrijke vraag die me stellen, de man die effectief aanwezig is van kiesstelsel. No, effectief aanwezig is van kiesstelsel. Niet omdat je vindt 10.000 sama foto ja dat je vindt dat je moet vinden zetel namo. Nee, je bent geen zetel waard. Want man dat je bijvoorbeeld dat je 15.000. Je nog daar 15.000 toch.
En dat was al bekend voor ik doe mee naar verkiezing. Dus je kan niet namelijk van NPS valide. Bijvoorbeeld NPS vindt 33.000 volgens mij. Maar je vindt dat je bijvoorbeeld naar 12 zetel de bewani. Kabami. Ha. Nee, no do. Attendi bij do zetel. Allemaal bij sabitagi bij do. Na chat 20 ik van via PDA na da NPS bakai de bij naki. Maar nog nou jij domo. Ja, foto niet hij populariteit, bijvoorbeeld. Dan no moet je pijn dat je dit aan mij vindt ja anja no hij niet dit aan district de wanda zo je bij vind ja dat toe. Is ie? Dus dat je non compleet een overzang wat evenredigheid en zogenaamd daaruit dan je bevinden je voordeel. Nee, ik vind niet dat we zo oneerlijk eigenlijk met elkaar moeten omgaan. Natuurlijk niet, dat is aan jij. Of overweeg voor Wegiluku. Maar de Wegiluku laten we wel eerlijk zijn tegenover elkaar. Je know, gaat je gewoon uit de niets dat je stelsel is niet meer van deze tijd. Hoe bedoel je? Is nog steeds van deze tijd. Want reden zij de meke ubechayko in het leven. Reden de nog steeds valide. Ja toch? En is nog steeds valide. Vertegenwoordigen voor desma. En in de gebieden. Nog steeds. En omdat een probleem voor de man, laten we eerlijk zijn, wat die mannen pijn doen. Het pijnlijke, nadat, is maar op het aanpak in de gebieden, de man kwam naar de eigen politieke partij, de man wanneer de vertegenwoordig in je machtscentrum. En dat is alles die eigenlijk, ik pot u onder een noemer van pijnlijke jegens de man die effectief die wijziging voor naar kiesstelsel. Maar voor ons, een kiesstelsel, niks, no verkeerd ding, naar onze mening. En dat hebben we vaker gezegd. Dat je, als het aan ons ligt, weet dat je zeggen, de napefuking, zeker na een stuk de. Maar laat de man die ego potibi vide pro DA 91 gaan halen, de man. De man kiest dit ding en de man om ik goed gebruik voor dit ding. Dus wij zijn geen voorstander daarvan. Natuurlijk kunnen we altijd discussiëren over dingen. Weet je. En ik vind het gewoon oké dat de voorzitter Marinus B. aan teken naar ontvang als voorzitter voor de jaar 91 onder andere ook toe pro's en een BV volgens mij aan aanbevelingen voor wijzigen kiesstelsel en ik heb het al gezegd dat ik vind het belachelijk dat de mij vindt dat die onrecht worden gedaan en als ding voor de Surinamer. En ik vind dat wat die mannen doen, zeker die mensen in deze districten, onder andere Coroni en de PSD, is dat eigenlijk de man van je man, van de takazan. Maar kijk dat woord. Maar je vindt dat je, al je van bet dat je eerder dat je vindt dat je stem voor de man. Abi awaardigheid de. Ja toch? Is overgewaardeerd eigenlijk, zou je anders kunnen zeggen. Is echt zo'n kromme redenering. Dat je het recht om in de Nationale Assemblée
gekozen te worden, moet voor elke Surinamer gelijk worden gesteld. Dat is mij denk je voor olie voor de gek. Dat is mij probeer voor olie voor de gek toch. Want hoe sabi toch? Hoe sabi omeng duizenden sama no de ai ni paramari boanga wani kaya. Dat wat ik daar laat de partij die metaki met name buskonde de inhisa aan de maron recht op. Dan, dat wordt gewoon in één verkiezing te niet gedaan. Ja toch? Want dan, de stef ding, no telimo, a betala in foto ja betalo beslecht. Precies dat toch? En dus, we willen terug naar die oude situatie. Dat we dat foto ja, over kiezen holi, na sa foto stemma dat je teli, na foto etaki, wa ispa aan exu, desma en je achterland mo. Nee, daarmee kunnen we niet, aan de no mango mee. Absoluut niet. Vandaar dat altijd, wij vinden het een eerlijk proces. In die zin taki, allemaal sabi. Je go do mea koroni, na vivi barki man abi ya one sting. Ja, one stoel. Two stoel dape. Je go gide two stoel de. Iemand do, avi vivi barki man, abi de two stoel. Of ja, one stoel tenminste. Paramari bo je do meedoen. Allemaal do opogi, jij bepaalt waar je meedoet. Je begrijpt? Dus als we het open willen gooien, laten we die op ontwikkeling ook toe. Laten we het open gooien. Ontwikkeling. Ik wil gooien open. En dan allemaal. Je geniet van ontwikkeling. Maar je geniet van foto, ja. Dan inderdaad allemaal die gelijkwaardig. Maar niet alleen wanneer het op stemmen aankomt. Dan want dat elke Surinamer ja, moet de gelijk worden gesteld. Maar elke Surinamer moet ook dezelfde gezondheid die je geniet aan Paramaribo man kiezen toe. Waarom zij de pro-nefeti schrijf aan de Nationale Assemblée dat aan? Ala de potita ki binnen 3 maanden demo piki de voor aanbevelen ja. Maar ze de man je tak doe voor de data. Ze de man je tak doe voor de score. Je sifare maar tang. Je begrijpt? Dus dat is mijn probeer voor zo ja fini fatoli. Maar goed, ik ga ook nape, maar wel, ik sang van de sang ontwikkelen. Maar natuurlijk een stuk voor, bijvoorbeeld, doen we verbieden voor combinatie. De coalitiepartij nu, toen oppositie. De man, beter dat je van die oude is aan de terug. Dus, ik denk dat je samen voor de maluko ook toe. Ja, dan samen voor de maluko. Maar als je het aan mij vraagt, wat betreft een stuk voor a dingen. Mina probleem. Aki stelsel. Goed, 2:30 met tapoe. Ja, bi. Oké, ik heb griep aan voor, zeg me. En ik heb een mingo swap. Oké, niet. Even a gripa heers, no? Want ja, bij mijn pikininge aan een griepverschijnsel, no. Nee, ik aan de heers even. Echt, ja, bij mijn pikin aan een griepverschijnselen. Die ook toe de zo'n voervel zijn. Want no, zolang je een pikje griep, in een mango dat moet je gaan swabben. Ja, maar dat is voor alibi konde, kon niet via, omdat in sabe van corona ja bito. Gouvernement aki ja me vieng en ik me hol je even dood dat 2:30. Weet je wat dan hij voelt veel niet. Je begrijpt, maar
wani ma wakagwa data honto. Ja, bi voeding en ja, vele voeding. Ik jou kasi doen en dan weet je wat de status is even na corona of niet. Want aan alla you ay janga verschijnselen natuurlijk voorzien de maar be taki na te you abi edati ang ala de so sande dan im go test. Maar nu ligt het anders zolang I epi dat ik van de van je vi avu ko te amio ep data dan au bi je actie voor mi go test ka. Maar dat moet je doen niet voor vele voor doen. Want dat die mo boom meke I wakai panyai en dan ino sabi fa voor of tenminste ino safa au ko anders atasa maar voor je sevi altijd die kasabi weet je. Maar sana effect taputasa maar het is moeilijk te projecteren in een masafa ontwikkeling. Dus ja, we gaan voor ZBB. Hij is een beetje persoonlijk, denk ik. Hoe kijk je aan tegen uitspraken gedaan tegen de Marons van Cedric Samson? Nou, hoe de mij raga John dena, wil je dan raga John? Dat bepaalde man het dol gedraaid over de rug van anderen die man kon doen een bepaalde pensie. Dan agak de man ede wai zodanig dat je de man kon de losbandig. Ja toch? Nee, man kon de losbandig en de man hij verkondigt gewoon lo kuterwals de man beotaki en dat is gewoon in het geval van Samson dat de man zei weet dat gewoon tussen die mino denk ja maar hij voest dan zei taki. Maar me kama take sani na kama rekening. Ja, de mataki te rekening o de gepresenteerd giu. Dan isa loko fayo pae. Maar weinig hoe VP euro kono. Nee. En natuurlijk de afgelopen dagen hebben we aantal dingen gezien op Facebook. Bepaalde sma die onder andere de uit de partij ABOP. Die make een punt vind voor probeer voor stress alsof een vicepresident na Marouwene Wang Aiwoko. Maar je vraagt jezelf af of we inderdaad de ontwikkelingen Aina Konde even we volgen denken. Of na VP als persoon Wang Weluko. We hebben gezien en zien we ook elke dag dat vanuit verschillende hoeken, verschillende sectoren, verschillende gebieden, sama, ik ga naar VP. Het zij persoonlijk nog meer dakje. En alapia man, mi denk ja maar jepi. Ja, als VP, als Ronnie Brunswijk als persoon, weet je. Maar wanneer we naar het beleid kijken,
dan in no kan constateer dat die AVP ook al maar weinig wang. En dat zou je kunnen zeggen te kan je abi ta bedoeling ay bakaide sang mise even nog maar bedenk saka de bedoelen de. Maar even de wat oprecht en eerlijk samen dat ino doe de uitspraken of ino zijn speelt op de zande. Waarom? Ja bitu sani. Look at the be jape amana mongo picking. Efu amang me havi kakai ouderlijk huis of amau super maar ik go rust nada. Dan is het vreemd dat die ibi weekend amanjana. Ja nee, ja zijn de vreemd. Je begrijpt? Amang ewo qua foto, amang kanto a foto ade, fa wo ko jamade. Dus ja, denk je maar voor ze even voor alla de ire igwa mongo ko. Maar van dat je papa la weekend me wo ko strak de veda en me gwa mongo me relax natuurlijk amang ontvangst maar ik voor usa be amande. Bena me bo wonder amang wo ko kanto te igwa usa no eta kyanga samaite. Papa im tanga mino sa so tu super vrouwje bolije. Kare fugo suka recept de boli gimitu. Maar eva ma ozu amogo amauzi abaje usabeng abazo abai devieng amogo kaba. Fama naza nyezu kwa foto ya love me mino denki amani odea. Ja, sorry. Dus dat kan geen issue zijn. Er is een manier de maar isuku taki yesuku movu en iwan kaisa makaine of iwan gisa maugineng te ye wakai basen elolo taki angade zo tutaki de. Meer voor terug go naar een speech voor een vice-president. En de amai taki aba a odwekale voor Beneland. Amanai taki aba mongo. Amanai taki aba asidopo. Amanai taki aba apetina uawang. Amai taki aba totale binnenland aan achtergestelde gebieden. En het kan zijn dat je bepaalde fysieke dingen ziet of opmerkt, maar je moet je ook willen verdiepen aan beleid sa e ontwikkel en e voer uit. Lugu laatst me probeer kan het al wiki mijn minister voor RODA. Dan monitor goed voor je landbouwproductie, let wel niet in Mungo, in het binnenland. En hoe sabi om mijn gesprekken die voer onder andere bijvoorbeeld boven Suriname kaba. Peres Maipani, na Lisi, na Pamakase, Brokopondo, Hooglandreis. Zij doen wel zaken die moet je ontwikkelen. Dan hoe zeg je dat die vicepresident alleen in moet werken? En woensdag nog met die definitie die allemaal breed die eigenlijk en ook toe zaken die de vicepresident geeft aan instructie die kaba voor aannemer gelukkig samen niet de konen aan lombeno of sang. Maar zo ook heb je intussen kaba zijn onderteken aan IM Gold. A beleid van VIP nemen. A minister voor NH aan IM Gold onderteken kaba. Om mijn money die de man maken vrijgie. Straatverlichting en die brokopono aan dorpsverlichting. Is het maar alleen? Ook toe, boven Suriname, en zeker misaptaki wangwe na zefu matawai, de waterzuiveringssystemen. Is het maar een? A creditline voor India, die moet solo gutaki hier boven Suriname, en dat die de man de bezig denk de laatste hand de man nakit op den stande voor ammoniekeur goed, zodat vanaf volgend jaar, als ik het goed heb, dan kon hij no mufika boven Suriname die no abi zonne-energie.
is het maar weinig. Dus, imo wani verdiepi, mino taki no mag taki isani, maar na gisa maugine, taki isan fu Yusefi, maar am gisa maugine. Omdat, fi na ifusta sani tu, da ya mu taki sa e fustang. Wasan di na ifustang sani fieng dan ino mu taki. Je begrijpt? Alla pesi abien modaliteit van amuoko. Ik ga boven Suriname, de man normali EBS stroom, ik ga de man hali amaroena pe stroom bedo kaba. Dan a credit line vanuit India ja zo. Die minister abia mo van me lukken voor bella mata wiki dat we sabi precies aan haar status voor onder andere de projecten ja zo. Dat we je fini. Zo ook toe wat aan voorziening abrokopondo. Lugu de mai taki centrum, o teke pikiso teng centrum, brokopondo bijvoorbeeld, apena bijna alles aan move for new. Maar laat dit aan piki konde, de man bigye sluit aan, de man bigye kengi sani, pe awatamu, kong ade dorpu. Is het Mungo? Is het Marowijnen? Nee. Dus, Fukong, even je attackie naar social media, en die zie dat die, nee, dat ben je wel niet serieus. Laten we dat zo vaststellen. Dat je niet serieus bent of je hebt andere bedoelingen. Wat ik van mijn bagel idee, misevi no, verder mi mee, voeten mi mee, taki, yo, doe zani na wase de uwang. Look de, van de kaya dorpu tegenover Wageningen per de inheemse tang. De man is even kiezen stroom binnenkort als stroom moet op een ape. Is het Marowijnen? Na me actie even Marowijnen, jape. Die tabiki ook toe de maar de bezig ook toe. Is het Mongo? Is het Marowijnen? In pikimi me me yeyu. I me wegi se evita we taki desani. Aki taki ude. Aran mi de eensan ai. Ontwikkelen no mu kwa wa pesi namo. Ankona ala pesi. Ma efu san de wel di eduna ala pesi. Dan taki dati. Uno mu chai lolo taki anga fanya taki. Daar ga je ons niet vinden voor. No toch? Luku ook toen na sefu pa maka preciso en ha sefi gos do an a sir gold. Fu luku sawo do wa fu potimoni we wo kwa go to ya. En vanuit apot de man so luku taki ala de kode de apa maka se kisi stroom. Is het Marowijnen? Is het Mungo? Dus even ja sabi dat actie gewoon. Actie, meke kan hem uitleg komen. Maar de zijn ja nog kibizan toe. De zijn de familie taki de na sandi. A minister kotagi na sandi. A VP ook toe. Ik geef instructie voor. San je keur goed en je raad van ministers. Dus, men easy. En hoe tja je ze fileti. Meke, hoe ondersteunen hoe ze voor doel. Awu oko diwa bif do. Maar meke uno chei fanya taki anga lau lolo taki. Efi no sabi wan sani aksi. Efi no sabi wan taki tu. Nako taki. Une tapu no wasema fu no gen kritik. Kritiki magi en magi kritik na alas ma di sheke. Yabi wan correcte kritik. En je hebt juiste informatie neem ik eens ziet taki ya so ne jo poko taki san du no sabi zomaar. We ko taki cho sabi asani. Cho fusta asani. Dat we kon, dat we ju kritiek. Maar wij fikken daarbij, we beargumenteer ook te zijn jo taki zo. Maar waar nodig ook doen we ju advies foutje. Fabe moede. Je begrijpt? Dus je kan niet stellen dat je VP naar Marowijnen wang euro. Kinta kan bagi die hallo. Cooltjes man. Yang Kenny. Kenny, vai go. Cool.
Ai ba gila toli saya taki ato. Na fata isi de mishiwata aba per bakataki. En ada ma de war kala kasma tanga aba per wanne be singito. Tere ma be kwa de ngasa meeting. Ana wa ekta mo isa ma kau ma bala. Dus dat no mi se fi kweskre kitaki sai pasanga o se. Desa ni sa desa mai wan cha kon dus voor het eerst hoe ton vice-president parlementvoorzitter neem direct wanya hier binnenland ontwikkel of staat de samenwani. Maar ik denk, juist nou een stem Josefi voor de jari saikong, of na 15 jari baka makanda, ujainya top of na 20 jari baka makanda, dan alle de hier binnenland kan ontwikkelen. Want dat stem, om je de onafhankelijkheid die de partij ja ja konde. 40 zoveel. Dat 40 zoveel toch? Nee, wat is er nou een ontwikkeling? Die abi fanodu die we kennen de anganeti. Ondersteunt de partij te olonkomoto. We ondersteunt te olonkomoto. Nee, na die sefido. Nee, na direct wani ahi binnenland ontwikkeld. En nou kan toch we de politie niet toch? En bagili. Ewe takiki toch. Daarom een programma via sobala. Kaya wakado ko fustan opo. Sama kaba fusta itenkia fustan. Na sanya na tanga for NDP o. Afa misi kaba komoto enya pe de bus konde pikin de di komoto. O swaki NDP mana disina tanga for NDP. O te ye ngala fa de man polia konde sama igwa social media fu NDP go ita so. E fight aparte. No itito. No ikanya kaskida na so ashide sande. Ate farki senta malongo supwen beti kanya mama fene beti na tabe den ka do kanya malongo moto ma fu kwa social media ini tu ya lishi don kwa NDP anga wa ya lishi don kwa NDP wasabi de sani de ne obus konde pikin futa ya waka fu sta o se fi bala la ma e chayen sani ne fasi to ka shi de wan san fu ka force ne lu kwa Facebook ama chala sani kontaki efna Israel tu ani kanta % di de ma vacciner ma no sama isi ki chobo. Ava na ya sanja news ma di na ma cha build up kon. O me so tu sani de bus konde pikin e tu fanya ko ne e gi sen ko. Por fan we feti fu bon ase. Ade na so de ta parte be tu juda wa do janya no tu juda janya benala no that na wa se for be din be jade ta. En fa akoronda da sande awa ta sama hale antu to. If na obedje bon de no da ka posisi taki umukera sande kuta do kër kut to. Maar ik wou zeggen ondersteunen, o tjau kër kut. Ta o feti to weli wan demandi de na posisi di mukeren kut jesi taki de sama ya ofenya fa pesi de sam de mana udo en de fatra. Ma chala o de na de posisi de na ba la seten so tama seten so. Mi den ka o seteto. Helemaal. De sama me kede sama fustan de se ko buskonde epikin. Na fi ali na mala de beneland pesho man tete. Luko asem pa fo de dia di wan yes kere ki de sanja sama hala na me ye fire yo pagodolo. Ata peshi di de kainet de ma istete sanitu matawa ine ye de ma istete sani asama taki de pesha na ya ini problem de ma na istete nek. Da jasa takito. Do direct to ke fa albina pasija pestrombe de afuka so wiso audo ma pe bushimo bo kobala. Ika afobaka strom de do afobaka konto. Profu akabi strom to. Esa de mo fa we pesi mu godo da one person kaba foshi da ta pesi. Mi awan so bisa me taki ara bageli. Saide abenaland mi shenke taki. Na yo ayo isa sande mai bia if marowe ne du pu de tu yalia. Me ke marowe no du pu chakaba. De ta tu yali if na broko ponde ko ando beurta ko ando beurta. If de man stombaka na sani ne taki if de man fenya kan des stombaka. Koroni saramaka de peside defende de beurt. Da ala peshe defende de beurt. Ma ifu de ma ida sani fanya. Me shenke amonyo gwe kabae. Da te de machine of inve viali. Da beina ya shenke de mandu ansani. Ata monye party furu to. Da jawa mbaka. Ja nee, maar vandaar dat de maluku, mi akoti mo de maluku verschillende modellen. Dat meet ik toch. Instructie die gifu luku, denk go to maatschappij vooral. De man van taki de man vervult een belangrijke rol, waardoor uitsta de man verdient. De man taki pa maka, sir gold muye piana. I am gold muye pia brokopondo. Je begrijpt? En de man vinden een grant voor India, die boven Suriname gebied bijvoorbeeld. Ja, precies.
Nou, asama take dat en a DR bala, dat sa asama ifastan. Het is de misdomi alika sama andak teknitaki boy osewego. Want asama DR da atake anga brunsi na skin, but na wer kala kwanta sama ja au me foto fi anga brunsi ai post. Da wan jaja da di se ta kaja ja le da na sabi sama ifoteri di e consider a social media itaki o mensani kon, da itaki atanga abo pari awani next na ontwikkeling wani. I need that to yalia. No man, ik heb het maar verteld. We go brada, dat is mijn juicing. Dit partij lukt aan af NDP. Na sandan met, ik heb het maar te komen voorbeeld. Dan zomaar NDP tanga. Ik heb het maar te komen voorbeeld. Met coach en wat koudo na positie kato moet zijn juicing. Met jou tang voetdo asani juwani bereik juicing. En dat is voor na campagne toch. En na dat ook brus dat nooit toe do mo. Ja man. Okay, Kenny. Many thanks for feedback. Yes, lobby. Oké, goed. Nee, inderdaad. Dat klopt. Dus, mino aliki, amai kai wang. Mino, gosdong aliki de sansa boy, stem mevrouw taki of sang. Maar, het zijn, nou, maar ze doen bericht, ja, dit nemen we mee. Maar natuurlijk, inderdaad, bepaalde zijn je kon langs tapa a media en dat je tegen mee en je bespreekt dit aan. Natuurlijk kan je niet een periode per icon. Natuurlijk zaken bij die moet rondaf en dat is sowieso de man pak aan. Ja? Ik heb van mij dat je ook aan deze waterzuivering zijn. We zijn erbij komen vanuit de vorige regering, zeg maar. Waarvoor de Misabidja Matawai en die of Fortawang moeten richten boven Suriname. Zo toen kon je Minabia zo precies. Je begrijpt? Het zijn waterzuiveringsinstallaties die de man mee voegen. Die kon de. Je begrijpt? Voet jij schoon drinkwater gieden samen. En dat is aan de niet volle gang. Ja, kon je boslanti aan Matawai. Dat is Misabi. Dat installeren. Ik was persoonlijk daar. Er is toch geen Marowijnen. Hoeveel is het ja, als er een makanda mino sabi om men jali des mataki de no me kisi wat aan passiva abide vaart oortzanda. Is het Marowijnen? Is maar de kisi wat aan ook toe. VP ja opdracht. En zo heb je ook een aantal plekken. Omdat je van de konde Anna Bernadorp, waar ik je? Utrecht, Post Utrecht. En die dorp abase voor Wageningen. En ze even op bepaal kala sani. Maar boven Suriname, awan tapisi bakar. Daar moeten ze echt met zonnepanelen doen. Voor nu. En amoni dat moet kon vrij. En dat je kon uit een grant voor India. Die de man projecteren. Maar volgende week ik probeer Abiamofo hier te krijgen. Of meer belangama. En dan kunnen we veel meer horen van die dingen. Brokopondo takikaba. I Am Gold komt voor een heel goed deel. In wat straatverlichting betreft. Fayagwa de dorpu. De man eko in. Angadesande. Go na Sefu. Matawai idem ook toe. I Am Gold te liever een bijdrage. En niet dat die Sefu Pamaka. De ook toe bezig aan Azure Gold. De teken opping voor Solugutaki. Astroom door naar de dorpen. Aini de gebieden. De ook toe. Luku de man. De bezig ook toe aan Azure Gold. Ook toe naar Sefu Matawai voor wan multifunctioneel. Eigenlijk minusaf van Mukaeng. Centrum. Kong. Pesco to de. Brantuero de. En dat je kon aan Sefu. Langatabikanda. Ook toe. Dat is toch geen Marowijnen. Weet je, dus, maar zo kunnen we doorgaan, maar inderdaad, mi tapu no asa ma fu na abi kritiek, je mag abi kritiek, maar mi vindt dat je moet polisamanning. Je voelt nou begrijp jij begrijp als natuurlijk, ik heb aan mij kai wang dame ja zo die volgens mij maar dat je de DR dan verwacht ik dat je tenminste deze dingen weet toch? Tenminste, dat Isabi de Zania. Ik begrijp maar als je. Even je kon gewoon voor de vorm of voor de fun. De dame biotaki je kon voor die moet kon kan je iemand toch een Facebook hype ook toe. Ik weet niet wat.
wat de reden zal zijn. Maar het is zeker niet de reden dat die vicepresident Ewoko Uwa Amaroene. Want dat klopt niet. Sowieso dat u ontkracht, ja, zo, dat klopt niet. Dat kan je maar want daar reden zij die meke schrijven op mensen aan Facebook even naar aandacht aan trek of zo. Is dat weer zoals mij? Heb je een creatieve methode voor vinden aandacht dan zal het dat zijn. Maar zeker niet tapasan ja, look met aquí om een miljoen milasja stuk. We hebben een stukje om een miljoen keurgoed aan landbouwontwikkeling aan je raad van minister. Dat is toch onder deze vicepresident. Voor zitten aan productie aan je binnenland wat landbouw betreft. En die ondersteuning aan de landbouwers aan je binnenland. En niet alleen van Marowijnen. Mika de pedeman bestaat productie aan bepaalde zijn hoogland reis pa macabro kopondom denk je even de mij doen denk je ook toe aan ze voor boven Suriname. Kijk gewoon, we kunnen gewoon doorgaan. Maar goed, ons rijdt af hoe de 10 minuten voor 3 uur. Na politiek de maar plein aan afvolg. Ze gaan niet draaien naar de ghetto ching wang e viering. Oké, wat voiceberichten gaan we laten beluisteren. Abong, tamaya bayar van programma TV voor jou. Waar je kan na maandag goed ja, zo bekend een nieuwe aflevering. Dan is het 8 november. En even aan dit bericht u tappen 878847. Ja? Dan ben ik met je even bakken ta wiki monde. Dan gaan we een nieuwe aflevering van Kinta kan bagi. Ta mooi en dan utaki zo, oli sefi, chai sefi leti. Dan ben ik met je even bakken. Maandag aanstaande. Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct jere. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Economu boko. It's nonsense.